is de presentator Erwin Desthuizen. Hallo Parkstad, ik ben Erwin, ik ben een landgraaf en we gaan naar de 50ste editie van Pinkpop! Hoe was dit jaar Pinkpop voor jou? Nou ja, vooraf was de line-up wat mij betreft niet super spectaculair. Ik heb wel eens betere edities erbij gehad, maar het was toch de 50ste, hè? Dus daar moest ik dan toch wel bij zijn. En dan was het voor mij dit jaar de 10e. Dus dat is dan extra speciaal. Dus ik vond het leuk dat ze daar ook aandacht aan hadden besteed. Dat er die poster hing met alle mensen die ooit een Pinkpop ticket hebben gekocht. Dat ze ook aan het einde van het festival op maandagavond nog een grote compilatie hadden gemaakt. Met alle hoogtepunten uit 50 jaar Pinkpop en vuurwerk. Dus dat vond ik leuk. En qua line-up was het niet denderend dit jaar, vond ik. Wat was dan de beste in die 10 jaar, wat je gezien hebt? Green Day. Maar dan de eerste keer Green Day. Want de tweede keer was eigenlijk precies dezelfde show. En ook weer een jongetje uit het publiek halen en dan had ik het allemaal wel een keer gezien. Maar de eerste keer stond ik daar echt 3 uur van te genieten, ja. En dit jaar? Dit jaar denk ik Mumford & Sons. Toch? Ja. Vond je het niet saai? Nee, mensen vonden het saai en geen waardige dag afsluiten, maar daar ben ik het helemaal mee oneens. Ik vond het fantastisch. Ja, dan zit ik hier even in het gras te genieten van, weet je, ben nog wel. Ja, van een band. En leuk. En ik ga zo meteen eens een leuke limited edition t-shirt scoren, weet je wel. En dat moet je toch hebben, dat is de 50ste, hè. Dit is een oud bedje, is al 2 jaar oud. Niet te geloven, hè. Maar ik heb wel al een hele mooie, kijk. Ja, het is gewoon geweldig. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs loopt. Wie moet er volgend jaar absoluut niet ontbreken op de line-up? Nou, het wordt wel een tijd voor de Foo Fighters, denk ik, hè? Ja, weer. Toch? Ja. Ja, dat mag wel weer. En ik zou het leuk vinden als Blink-182 een keer komt. Kijk even de aflevering van vorig jaar terug, dames en heren, over Pinkpop. Dan weet u waar we het over hebben, hè? Oh, Mick van de radio. Hallo. Voor wie kom jij? Die komen toch helemaal niet? Nee, die komen niet. Maar ik heb het toch maar aangetrokken. Ja. Ja. Die zouden eens een keer moeten komen, hè? Als u kijkt, Jan. Zou ik leuk vinden, hè? Ja, als je kijkt. Ja, dan sta ik met Daphne, een vriendin. Dan staan we bij Jan. Maar Jan zegt niet zoveel. Maar de muziek spreekt voor zich, hè, Jan. Jan. This is true thought then. What will I think? Ja. Will I stay? Better Zo'n jubileumseditie is natuurlijk niet... hè, je moet alle facetten meemaken. Dus het moet ook eventjes regenen, dat iedereen leuk in de poncho's gaat lopen. Ja, dat hoort er een beetje bij, hè. Wat is man, boy? Komt alles goed. And if I could, I would stay. And if they're not in my way, I'll stare in the distance. But I grew up to be just like you. Yeah, I grew up to be just like you. Yeah. En wat was het een feest, de 50ste editie. Ik heb enorm genoten van Fleetwood Mac. Ondanks dat de meesten dat een beetje saai vonden, maar ja, dat vond ik weer van The Cure. Hè? Smaken verschillen. Maar naast The Cure ben ik natuurlijk ook gaan kijken bij Davina Michel, Duncan Lawrence en die antwoord. Ja, ik dacht dat ik er helemaal niet van hield, maar ik vond het toch wel leuk eigenlijk een beetje dat het Zuid-Afrikaanse rap. Ja, en Duncan Lawrence als hij arcade inzet, hè, ja. Zou dat een idee zijn trouwens, het Songfestival hier in Landgraaf op Megaland? Een openlucht Songfestival. Maar goed, nee, het Songfestival, ik dwaal af. Mumford & Sons, ja. Je moet ervan houden, laten we dat maar zeggen. Hè. En ja, ik denk wel dat ik volgend jaar gewoon weer kom. Maar
vergeet ook niet het lekkere eten en drinken en die sfeer hier. Fantastisch natuurlijk. Volgend jaar ben ik er weer bij en jij misschien ook wel. En tot die tijd een spannend muziekje.